Nou, het zal me niet dan. Wat ik graag gekokte ditje of een bakte boljos daar. Nou, die kijk maar verder, joh. Die smaakt nog net je fiets zachter. Nee, want er komt weer een enthousiast. Kom ik kokend voor de gas. Zo, dit jongen met om de nylonnetje zijn gaan we spekkendik maken. Hebben we een bakje met pankhoutmeel, met een beetje wortel erbij. Pak een duimpje erbij, want ik heb geen verdel in de jak gesmeerd. Kloor. Nou pakken we de flipflopper erbij. Om de pankhout omhoog te flip, was je wel. Nou, let op hoor, want er komt aan hoor. Flip, flop. Nou ja, zeg. Dan moet van ook al zien weer naar beneden. Nou ja, gewoon nog een keer. Wel, wat komt er maar kop open tegen? Flip en een flop. Nou, we begrijpen er allemaal niks van. Nou, in dit geval pak je gewoon even de spekkendik knallen erbij en dan knallen ervan.